man net verkend met Hein Verschuren, een man met heel veel ervaring. Dus ik kan van onderaf aan beginnen, denk ik. En ik heb er heel veel zin in. Net voor het eerst een klein stukje in de auto gereden, een paar meter. En ja, dat is zo bruut, zo. Ik laat het gewoon op me afkomen en proberen op het asfalt te blijven. En dan proberen we de nacht door te komen. En dan, in ieder geval, ik heb er heel veel zin in. Voor hen is dat niks, natuurlijk. Laatste klein remfoutje gemaakt. De remmen werden wat minder in chicane geraakt. Verder gaat het goed. Het geeft al een kleine 3 seconden voor liggen op Jasper. Dus dat is waar we voor reden. En, dat is heel goed, daar ben ik blij mee. Het gaat goed. De nacht is moeilijk hier. Het is voor ons onbekend terrein. Ik heb hier nooit gereden. Dus het is nog zoeken. Verkenningen waren bovendien ook zeer beperkt vandaag. Dus we proberen zo goed mogelijk te gaan, maar het is moeilijk, het is zoeken om het juiste tempo te vinden. Ja, op zich gaat het goed. We zijn tevreden. Gisteren overleefd in het donker. Dat was erg mooi. De eerste keer dat we de hel gereden hebben, daar zijn we helemaal blij mee. En ja, vandaag in het licht, we gaan ervoor. Echt zin in. Hij zag eruit, ik zie het niet in het bord. Hey.